We staan hier bij de Nationale Gazongrasmaaierraces. Jij komt helemaal uit Apeldoorn, zie ik dat? Ja, klopt helemaal. En je bent je net aan het klaarmaken voor de rit? Ik heb een bodyprotector aan. Ik heb een niergordel om. Scheenbeschermers. Een overal natuurlijk. Ja. Ik trek zometeen nog veiligheidsschoenen aan, dat is verplicht. Handschoenen, een nekband, een helm en een bril. Met wie heb ik hier van doen? Hoe heet je? Dennis Janssen. Dennis Janssen, je hebt al de eerste trainingsronde gedaan, zie ik. Ja. En? De baan voelt goed aan. Goed? Ja, misschien moet er een klein beetje aan gebeuren, maar de baan voelt goed aan. Hoe kom je er nou om hier met zo'n grasmaaier te gaan scheuren? Ja, dat is gewoon een verslaving. De ene keer mee ben begonnen en dan wil je niet meer wat anders. Zo. Ja, er zit echt iemand onder. Tuurlijk. Goedemorgen. Goedemorgen. Ik ben Chris Westerveld. En jij komt uit? Zwartewaal. Zwartewaal. Dat is een klein plaatsje vlakbij Brielen. We zijn hier met een 40 rijders totaal. Die eigenlijk gewoon proberen gewoon voor het kampioenschap te gaan. Wat starten jullie ook straks met z'n tweeën? Of? Nee, we starten met 10 man per klasse. Oh, 10 man tegelijk in de baan? Ja, 10 man tegelijkertijd. Oké, dus dat is toch wel een beetje Max Verstappen-achtig, vind ik. Eigenlijk wel. Het is ook gewoon inderdaad, er worden ook gewoon startrijen neergezet, zeg maar. En je staat inderdaad, het is dan wel zo dat bij ons wordt het niet door de kwalificatietraining beslist, maar door een loting. Wat fluister jij al die mannen en die twee vrouwen in de oor? Moed inspreken. Ja, bij de briefing even de coureurs zeggen wat wel en wat niet mag. Ja. Dames van de jury even succes wensen. Ja. Waar staan die? Wat doen ze? Daar in dat wagentje, daar zitten twee dames. Ja. En die werken met 4 laptops en een tijdwaarnemingssysteem, elektronisch tijdwaarnemingssysteem. Dat hebben wij vanmorgen in de grond gefreesd. De maaiers die hebben een transponder. Dus die worden geregistreerd zodra ze daar langs komen, op een honderdste van een seconde. En de dames die zitten... Man, wat komt daar een hoop bij kijken? Ja, zeker. Ja. Ja. Ik ben Benjo Teunissen en ik kom uit Apeldoorn. Ook uit Apeldoorn? Ja. Weet je wat ik zo leuk vind, Boederiek? Ja, ik ben met deze sport in aanraking gekomen via Michiel van den Brink. Wij waren collega's en hij deed dus deze sport. En toen zei hij op een gegeven moment, nou ga maar eens een keer mee. Eerst ben ik met hem meegegaan als monteur. 2 jaar later zei hij van, was op een demo in België. Hier, alsjeblieft, trek het pak maar aan en rij je met die handel op zijn machine. Toen een jaar later kreeg ik de kans om deze machine te kopen van Walter Kwak. En mijn moeder die leefde nog, die is nu overleden voor 4 jaar terug. En zodoende is de naam Moederiek ook ontstaan. Dus je bent ongeveer 4 jaar geleden gestart en toen heb je hem gelijk naar je moeder vernoemd? Ja, ze is altijd een klein beetje bij me. Ja. Een klein beetje een beschermengeltje op je schouders. Ja, ja. Ja. En ik ben met deze sport begonnen met de instelling van als ik zelf maar heel blijf, als de machine maar heel blijft, ook al word ik laatste, als ik maar plezier heb. Ja. Ik heb nog een oude machine eigenlijk. De meeste jongens die hebben allemaal van die flippers hier en ik heb handgas. Want ik vind dit fijner, want je kunt gecontroleerder gas geven met je hand als met je voet. Want het stuitert af en toe nog wel eens en dan ga je bop, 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 bop zo over de baan. Ik ben Monique van Donkersgoed, ik ben 22 jaar en ik kom uit Klarenbeek. Hey hoor, nou zie ik van die briefing zie ik 20 mannen komen en 1 vrouw, klopt dat? We rijden vandaag met 2 vrouwen. Mijn broer is begonnen en mijn zwager en een kameraad. En ik heb hier 2 jaar ben ik hier geweest om foto's te maken. En toen is mij het aanbod gedaan dat ik zou worden gesponsord en dat ik zou kunnen rijden. En daar hoefde ik natuurlijk niet 2 keer over na te denken, dus zodoende. Ja, het is ook heel erg leuk. Ja. Ja, zeker. En vooral om als vrouw zijnde tussen de mannen mee te rijden af en toe een keer van te winnen. Ja, dat is toch wel, dat doet het hem wel, hè? Ja. En wat is jullie functie? Nou, ik ben wedstrijdleiding. We worden gestart. Met de Nederlandse vlag. Ja.
Dat is één. Als ze dus 8 minuten gereden hebben, krijgen ze een bordje van 2 ronden. Ja. Yeah. Dan nog 1 ronde. Ja. En dan gaan we over tot de finishvlag. Als iemand iets doet wat niet reglementair is, ja, krijg je de zwarte vlag, gedisqualificeerd. Okay. Voor de hele wedstrijd. Heb ik nog een gele vlag, ja, bij een gevaarlijke situatie en dat er echt iets ernstig aan de hand is, dat er een ongelukje krijgt, dan wordt er rood gegeven, dan is iedereen direct verplicht om te stoppen. En wat doe jij? Ik ben van de technische keuring. Ik sta normaal bij de ingang. Als de maaiers de baan omkomen, moeten ze altijd een remproef doen. Een dodemanskoortje moet gecontroleerd worden. Hier een demonstratie dodemanskoortje. Ik vind het zo'n enge naam, man. Nou, dat valt wel mee, hoor. Kijk, deze gaat om de benen heen. Kijk, als ik nu op mijn startknop... Wil je het niet doen? Maar dan doe ik mijn koortje erin. Een bijzondere groep als je op de baan ziet, daar wordt er echt wel gestreden hoor. Maar hier in het renniskwartier is het ons gevoel gigantisch groot. Ja. Want als hij nou aankomt, hij heeft lekker band, maar ze hebben geen band bij er, dan wordt hier in de gauwigheid al gezocht of er een band voor hem te vinden is. Ja. Je ziet overigens niet net dat die gele maaier die moet mee. Ja, die gaat naar de keuring, want die hebt zogezegd pole position, die hebt plek 1. En de 3 klasses, die moeten allemaal voor de keuring komen. Wat wil je aan het doen? Aan het keuren. Dat je wel aan alle regels voldoet. Ja. En dat doet je dus niet. Hoe kan dat nou? Vorige week nog wel? Ja, en nu niet. Je mag niet breder zijn dan 1 meter 4. En nu? Hij is een halve centimeter breed. En dan? Ja, dat is niet goed. Maar hoe ga je dat oplossen? Dat moet hij oplossen. Dat moet ik oplossen. En heb je daar ideeën over? Ja, ik pomp ze wel even wat harder op. Harder oppompen. Dan word ik even hoger en minder breed. Maar we hebben ook een alcoholbeleid. Als iemand nu hier vandaag betrapt wordt op iets drinken met alcohol, dan kan hij gelijk vertrekken. En daar zijn we heel strikt in, want het kan gewoon niet. Dave van den Berg, ja, daar ben je. Heb je ook in de organisatie gezeten? Ja, we samen met het raceteam hebben we dit evenement helemaal opgezet en alles geregeld. Dus jullie hebben met z'n drieën het hele evenement? Ja, en met een hoop vrijwilligers natuurlijk. En, ja. En komt er dan nog wat bij kijken? Ja, natuurlijk sponsoren binnenhalen, vergunningen, verzekeringen regelen. Met gemeente overleggen hoe zo veilig mogelijk krijgen. Dranghekken natuurlijk. En natuurlijk een beetje de aankleding, een tentje, horeca. En een beetje vermaak voor de kinderen natuurlijk ook nog. Ja. Rijen van Lasbergen. Ja. Hoe is die? Goed. Goed vermoeid, maar we hebben alles onder controle. En we gaan een mooie dag van maken. Ja. Hey, wat een werk geweest, hè? Ja, dat is één ding nog zeker. Ze hebben een hele hoop werk van gemaakt. Maar volgens mij uit dat nu goed. Maar de gemeente werkt er goed mee. En de vergunning verliep uiteindelijk ook volgens plan. Wat komt daar nou bijvoorbeeld bij kijken? Je kan in mijn tijdenplan, zit ik met de bezoekers voor de veiligheid. Het waarborgen van de veiligheid van de bezoekers, dat is een heel groot punt. En plattegronden maken, alles moet eigenlijk uitgedacht zijn. En dat kost gewoon heel erg veel tijd. Ja. Ik begrijp dat je dus ook een thuiswedstrijd... Dit is onze thuiswedstrijd, ja, inderdaad. Hey, en dat betekent winst? Of? Het kan alle kanten op gaan natuurlijk. Maar vooral kan, de goede. Ik hoop dat het de goede kant op gaat. Het staat in ieder geval goed in het kampioenschap. Ze bovenaan in de B-klasse. En dan rij jij samen met Dave in dezelfde match? Nee, Sven en Dave rijden in de C-klasse. Ja? En ik rij klasse hoger in de B-klasse. En dan hebben we ook nog een A-klasse. Dus als ik goed mijn best doe, dan kan ik deze kampioen worden. En dan kan ik doorstromen naar de A-klasse. Oh, oké, okay. Dus dat is jouw streven voor dit jaar? Dat is zeker weten mijn streven, ja. Mooi.